Gerard de Jong, hoofdredacteur van de Beeldse Post, is door de Friese jury van Oren-Wudden Other Words uitgekozen om in mei en juni in de Baskische stad San Sebastian te wonen en te werken. San Sebastian was vorig jaar culturele hoofdstad van Europa. Other Words is het Europese uitwisselingsproject voor auteurs in de kleine talen. Van de 4 ingestuurde voorstellen vond de jury het voorstel van de Jong uit Sint-Anne-parochie op diverse punten het sterkste. In San Sebastian wil de Jong een novelle in het Beelds schrijven. Blauw van dagen, gries van onrust is de titel. Een op feiten gebaseerde historische novelle over de Beeldse bewustwording, gezien door de ogen van 3 generaties inwoners van het Beeld. De novelle beschrijft de belangrijkste ontwikkelingen van en bedreigingen voor het Beelds van 1980 tot nu. Met de keus voor de Jong krijgt het Beelds komend voorjaar volop literaire aandacht. Want naast het schrijven van zijn novelle zal de Jong geregeld in het Beelds bloggen over zijn verblijf in Spaans-Baskenland. Zijn blogs blijven niet beperkt door de Beeldse Post. Ze zullen in ieder geval ook worden gepubliceerd op de websites van Other Words, Loon van Taal en Veenster op Friesland.